belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In de zwaar beveiligde marinekazerne Suffisant vindt vandaag de tweede dag plaats van het hoge beroep van George Jamaluddin. De oud-minister van Financiën is het niet eens met de straf die hij eerder opgelegd heeft gekregen van 28 jaar. Het Openbaar Ministerie verdenkt hem van meerdere zaken. De grootste zaak is die van de voorbereiding van de moord op Helmin Wiels. Volgens het Openbaar Ministerie is onomstotelijk bewezen dat Jamaluddin daar de basis voor heeft gelegd. Maar Jamaluddin ontkende gisteren ook weer dat hij betrokken is geweest bij de moord op Wiels. De enige zaak die hij toegegeven heeft is het verduisteren van bijna $500.000 ten tijde van zijn ministerschap. Van 20 politieke partijen is het nu al bekend dat ze aanstaande donderdag hun lijst willen inleveren. Dat moeten ze doen bij het WTC. De Electorale Raad heeft een heel schema gemaakt om ervoor te zorgen dat de partijleden die de lijsten komen inleveren, de raad zelf en de pers zo veilig mogelijk kan werken met inachtneming van de coronamaatregelen. Het is nog niet zeker of er nog meer partijen aanstaande donderdag hun lijst willen inleveren. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Er lijkt een einde gekomen aan een jarenlange juridische strijd tussen de organisaties SONA en Berenschot. Het heeft allemaal te maken met de bouw en de controle op het nieuwe ziekenhuis. De Extra schrijft vandaag dat de partijen samen met A.T. Osborne een akkoord hebben bereikt en daarmee zijn alle verdere juridische stappen stilgezet. SONA is blij met het bereikte akkoord en ook Berenschot heeft laten weten zich hierin te kunnen vinden. SONA zal nu verder werken aan het project. Er zijn voldoende vaccins aangeschaft voor de Caribische eilanden van het Koninkrijk om iedereen te vaccineren. Dat heeft de Nederlandse staatssecretaris voor Gezondheid, Paul Blokhuis, gisteren in een brief aan de Tweede Kamer geschreven. De daadwerkelijke uitvoering en de precieze tijdlijn worden volgens hem bepaald door de eilanden zelf en zijn ook afhankelijk van de levering van de verschillende typen vaccins. Maar Blokhuis ziet geen enkel bezwaar in het vaccinatietraject. Hij gaat er dan ook vanuit dat er per half februari kan worden begonnen met de vaccinatie op de eilanden. Ora você cabe trem automaticamente bota em hobby hammer. E se você gosta pão, escorre saber, escorre Isafet. É tem hobby fibra, é tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. De politie laat weten de afgelopen dagen veel automobilisten te hebben gecontroleerd waarbij de autopapieren niet in orde waren. Volgens de politie denken sommige mensen dat vanwege de slechte financiële toestand op het eiland er meer mogelijk is. Maar dat is niet het geval, zegt de politie. Als je autopapieren niet op orde zijn, dan moet de auto thuis blijven. In de buurt van Sint Joris heeft gisteren een bloedbad plaatsgevonden onder een kudde schapen. Van de 36 schapen zijn er 27 doodgebeten door nog onbekende honden. De eigenaar is ten einde raad. Hij heeft tegen de Extra gezegd al lang bezig te zijn met het houden van schapen en hij heeft ook veel rasschapen. De schade loopt volgens hem zeker tot boven de 30.000 gulden. De politie laat weten dat ze afgelopen zondagavond een 18-jarige jonge man hebben gearresteerd op verdenking van het plegen van een gewapende overval. Hij zou zondagavond samen met een andere man een overval hebben gepleegd op een huis in de Caia Jules Balassini. Daarna zou hij een nabijgelegen toko hebben overvallen. Toen de twee mannen weg wilden rennen, heeft een van de buurtgenoten de 18-jarige weten vast te grijpen en later overgedragen aan de politie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.